En maar praten, en maar praten, en maar praten, en maar praten. Het gaat er om, het gaat er allermogend heer. Want de lui kunnen praten, toch niet laten. Ook al zegt ze meestal niks meer zin als meer. Ja, dat zou ik zo maar zeggen, wat ik zeggen wil ik zeggen. Ik wil zeggen, dat is echt geen flauwekul. Wat bedoel ik, dat bedoel ik, en dat is het en dat doet het. Wat ik zeggen wil, het is me toch een spul. De overheid die wil gaan verplichten dat bij een e-bike en fatbike dat je dan een helm op moet. Wat vindt u daarvan? Ik vind het op zich een goed idee, want ik denk dat het problemen kan voorkomen. Maar ik heb zelf ook een e-bike en ik weet niet of ik hem dan voor ieder moment zou opdoen. Ik vind het wel goed, ja. Ja. U hebt een e-bike? Ik heb mezelf ook een e-bike. En ik ben 2-3 keer gevallen en ik kom op de grond. Maar ik had een petje op, maar die komt altijd het eerste, het hoofd of achterop. Het is belangrijk, ja. Waardeloos. Waardeloos? Mensen moeten gewoon zelf beslissen over zichzelf. Maar het ik ben een fietser en dan gaat een recreant die nog heel wat kilometers maakt. Ik zou het echt niet met een helm op willen gaan fietsen. Een goed voorstel. Toch wel? Ja. Ja. Hoe lang draagt u de helm al? Een jaar ongeveer. En voelt het veilig? Ja. Ik voel me veel zekerder. Ja, ik vind het heel verstandig, want hersenletten, de ouderen is toch heel erg. Ja. En u, want het is wel een betutteling van ja, de gemeenschap. Ja, klopt. Het is ook veiliger, maar ik weet niet of ik het snel zou gaan doen. Nee. Voor de haartjes. Ja, precies. Ja, ik snap wel dat. Ja, het is vaak de haren. Hè? Nou, ik vind het heel fijn dat er een soort klepje voor zit. Ja. Voor de zon. Houdt de zon ook tegen. Ja, dat ja, vind ja, ik dan weer ja, voor de. Dat vind ik helemaal niks. Nee. Voor uw haren. Ja, ik wil juist geen helm op. Nee. U fietst wel? Ja, ik fiets elke dag. Op een e-bike? Ja. Wat vind je ervan als dat verplicht wordt? Ja, dan stop ik met de e-bike. Echt waar? Dan stop ik met de elektrisch fiets, ja. Ja. Dan kan ik gewoon net vroeger gewoon op de normale fiets. Ja, dus geen helm op, echt niet? Nee, ik vind geen helm, nee, vind ik niet staan, ik ben niemand. Ik zou zeggen, ja, ik wil niet katten, maar bij de oudere mensen zal ik het wel verplichten. Maar niet zo bij jongelui een helm.